أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Onlangs werd er gesproken over de slag van Tobuk. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nam deel aan deze strijd. Geschiedenisboeken vermelden verdere details op de volgende manier. Na het vertrek van het moslimleger richting Tabuk zette de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam eerst zijn kamp op in Dhu Khushab. Dhu Khushab is een vallei op een nachtreizen van Medina onderweg naar Syrië. Er zijn op deze plaats veel waterbronnen. Vanaf hier begon de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met het combineren van de Zohr en Asr gebeden. Tijdens deze reis combineerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam achtereenvolgens de Zohr en Asr gebeden en de Maghrib en Isha gebeden. Er zijn geen volledige details te vinden over alle plaatsen waar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn kamp opzette. Alleen de namen van enkele van deze plaatsen zijn vastgelegd, die later, als God het wil, nog ter sprake zullen komen. Hazrat Mu'adh bin Jabal vertelt dat ten tijde van de slag van Tabuk, voordat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertrok, de zon begon onder te gaan. Daarom combineerde hij de Zohr en Asr gebeden. Als hij zou vertrekken voor het dalen van de zon, zou hij het Zohr-gebed uitstellen, totdat hij stopte voor het Asr-gebed. Hetzelfde deed hij voor het Maghrib-gebed. Als de zon voor zijn vertrek was ondergegaan, combineerde hij de Maghrib en Isha-gebeden. En als hij vertrok voordat de zon onderging, zou hij het Maghrib-gebed uitstellen, totdat hij stopte voor het Isha-gebed en vervolgens beide gebeden combineerde. Er wordt verteld dat tijdens deze reis Hazrat Abdurrahman bin Auf de eer had om imam te zijn. Het incident is als volgt. Hazrat Mughira bin Shoba vertelt dat hij aan de slag van Tabuk deelnam samen met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertrok om zijn behoefte te doen voor het Fajr-gebed. Ik liep met hem mee en droeg een fles water. Dat wil zeggen dat hij zich bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voegde en water droeg. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam terugkwam, terwijl ik op een afstand stond, begon ik water uit het vat op zijn handen te gieten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam waste zijn handen 3 keer. Hij beschrijft nu de methode van de wassing. Dit is hoe de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de wassing verrichtte tijdens zijn reis. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam waste vervolgens zijn gezegende gezicht. Daarna begon de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn armen uit zijn mantel te halen. Maar omdat de mouwen van de mantel strak zaten, plaatste hij zijn handen in de mantel en haalde ze onder zijn mantel vandaan en waste ze tot aan zijn ellebogen. Daarna veeg hij natte handen over zijn sokken. Met andere woorden, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam droeg op dat moment sokken en hij veegde natte handen over de sokken,
maakte ze schoon en ging verder. Mughira vertelt, ik liep ook naast de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en wij sloten ons aan bij de mensen die Hazrat Abdurrahman bin Auf vooraan hadden gezet en hij leidde hen in gebed. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kon een van de 2 rak'ahs bijwonen. Dat wil zeggen, ze hadden al een rak'a gebeden en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voegde zich bij hen voor de 2e rak'a. Toen Hazrat Abdurrahman bin Auf het gebed beëindigde en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam opstond om zijn gebed te voltooien, veroorzaakte dit onrust onder de moslims en zij begonnen Allah in overvloed te verheerlijken. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn gebed had beëindigd, keerde hij zich tot de mensen en zei: Je hebt het juiste gedaan, je hebt goed gedaan. Met andere woorden, zei hij dat ze het juiste deden en prees hen, omdat zij het gebed op tijd hadden verricht. Er wordt ook melding gemaakt van een passage langs de ruïnes van het volk van Thamud. Het wordt overgeleverd van Hazrat ibn Umar dat toen de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam tijdens de expeditie naar Tabuk in Hijr kampeerde, hij de metgezellen opdracht gaf niet uit de bron te drinken en hun dieren er ook geen water van te geven. De metgezellen zeiden: We hebben al deeg gekneed met dat water en het aan onze dieren gegeven om te drinken. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: Gooi het gekneden deeg weg en giet het water dat je nog hebt weg. In een andere overlevering wordt vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook instructies gaf dat al het voedsel bereid met dat water weggegooid moest worden. Hazrat Abu Dhar rapporteerde dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: Wie met dat water deeg heeft gekneed, dat wil zeggen, wie water uit deze plaats heeft gehaald, moet het weggooien. In een andere overlevering zei de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam: Drink niet uit die put en verricht geen wassing met het water ervan. Geef het deeg dat u met dat water hebt gekneed liever aan uw kamelen, maar eet het zelf niet. Volgens een andere overlevering gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de opdracht dat er water uit die bron moest worden gehaald, waaruit de kameel van Hazrat Saleh water dronk. Hij gaf opdracht om niet te drinken van degene die hij had verboden. Hij zei: Pak water uit de put waaruit de kameel van Hazrat Saleh dronk. Volgens Ibn Hajar Asqalani, de commentator van Sahih al-Bukhari, kwam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de locatie te weten van de bron van de kameel van Hazrat Saleh alayhi salam door middel van openbaring. In één overlevering wordt verteld dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam langs de woningen van het volk van Hijr kwam, hij zei: Ga niet binnen in de woningen van hen die zichzelf onrecht hebben aangedaan, tenzij je dat doet terwijl je huilt. Men moet door zulke plaatsen reizen in een staat van diepe angst en nederigheid, terwijl men tot Allah bidt. Want dit waren de steden waarover de goddelijke straf was neergedaald, opdat u niet getroffen wordt door hetzelfde onheil dat hun overkwam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bedekte vervolgens zijn gezegende gezicht met zijn mantel, terwijl hij op zijn paard reed. In een andere overlevering wordt vermeld dat hij zijn hoofd bedekte en zijn pas versnelde, totdat hij de vallei had overgestoken. Het gebied dat bekend staat als Hijr ligt op de route van Medina naar Tabuk. Hier leefden de mensen van Thamud, de stam van Hazrat Saleh alayhi salam. Het gebied stond bekend als Hijr en tegenwoordig heet het Madain Salih. Allah had dit volk gezegend met overvloedige gunsten. Vruchtbare velden, stromende bronnen, uitgestrekte landbouwgronden en boomgaarden met dadels en ander fruit. Ze beschikten over een uitzonderlijke kracht en vaardigheid. Deze mensen hadden een groot potentieel, ze werkten hard. En Allah had hen rijkelijk gezegend met overvloedige natuurlijke hulpbronnen. Hun vakmanschap was zo groot dat ze huizen uit de bergen konden hakken. De kameel van Hazrat Saleh werd naar hen gezonden als een goddelijk teken, maar ze verlamden haar. Daarom heeft Allah hen met zijn straf vernietigd. In de heilige Koran wordt deze natie Ashab al-Hijr genoemd
En er is ook een hoofdstuk in de Koran genaamd Surat al-Hijr. Er wordt ook verteld dat tijdens deze reis de kameel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verdween. De details zijn als volgt. Terwijl de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam op weg was naar Tabuk, verdwaalde zijn kameel Qaswa onderweg. De metgezellen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gingen op zoek. Hazrat Amara bin Hazm, die deelnam aan de Battle Uqba en die een Badri metgezel was ook aanwezig bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. In de tent van Hazrat Amara bevond zich Zaid bin Thalt. Die behoorde tot de Joodse stam van Banu Qainqa. Hij was voorheen een Jood, maar accepteerde later de islam. Hoewel hij zo'n moslim was die hypocrisie toonde en zijn geloof was niet geheel sterk. Ook deze keer kwam zijn hypocrisie duidelijk naar voren. Terwijl Hazrat Amara bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was, zei zij tegen de mensen in de tent: beweert Mohammed sallallahu alaihi wasallam niet dat hij een profeet is en dat hij jullie op de hoogte brengt van het nieuws uit de hemel? Toch is zijn toestand zo dat hij niet eens weet waar zijn eigen kameel is gebleven. Zij zei dit alles in de tent en op dat exacte moment zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen Hazrat Amara, die naast hem zat: een man heeft gezegd dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam de mensen vertelt dat hij een profeet is en denkt dat hij u het nieuws uit de hemelen meedeelt. Maar hij weet niet waar zijn kameel is. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: bij God, ik weet niets behalve datgene wat Allah de Almachtige mij leert. Dat wil zeggen, ik bezit geen kennis van het ongeziene. Wat Allah mij ook vertelt, dat is alles wat ik jou vertel. En voorwaar, Allah de Almachtige heeft mij over de kameel geïnformeerd dat ze zich in zo'n vallei bevindt. En hij wees naar een specifieke vallei. Toen hij de woorden van die huichelaar hoorde, toonde Allah de Almachtige onmiddellijk zijn verontwaardiging en liet de profeet sallallahu alaihi wasallam via een visioen weten dat de kameel zich op een specifieke plek bevond. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: zijn teugels zijn vast komen te zitten in een boom, dus ga en breng het naar mij. Dus de metgezellen gingen en brachten het terug. Hazrat Amara ging terug naar haar tent en zei: ik zweer bij Allah, vandaag is er iets wonderbaarlijks gebeurd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft ons zojuist geïnformeerd over de woorden van een persoon, waardoor Allah de Almachtige aan hem verduidelijkte en openbaarde. Iemand in de tent van Hazrat Amara zei: bij Allah, wat u zojuist hebt gezegd, als zijnde geopenbaard aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, is precies wat Zaid zei voordat je kwam. De man zat in de tent. Hierop greep Hazrat Amara Zaid bij de kraag en zei tegen zijn metgezellen: o dienaren van Allah, er was een slang in mijn tent en ik wist het niet en ik zou het moeten weggooien. Vervolgens richtte hij zich tot Zaid en zei: vanaf nu heb ik niets meer met jou te maken. Sommige mensen zijn van mening dat Zaid later berouw toonde, terwijl anderen geloven dat hij met deze ondeugd doorging en in deze staat stierf. Het wordt vermeld in een overlevering dat de metgezel die de kameel zocht en terugbracht van de plaats die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had beschreven, Hazrat Harith bin Khazama was. Tijdens de reis werden ook de proviand, dat wil zeggen de rantsoenen, schaars. Hierover staat geschreven, zoals overgeleverd door Hazrat Abu Huraira, dat de mensen tijdens de expeditie van Tabuk extreem honger leden. Ze zeiden: o profeet van Allah, sallallahu alaihi wasallam, als u ons toestaat, zullen wij onze waterdragende kamelen slachten en ze opeten en hun vet gebruiken. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: dat mag je doen. Ze verkeerden in een erbarmelijke toestand door honger. De verteller stelt dat toen Hazrat Omar hiervan op de hoogte kwam, hij kwam en zei: o profeet van Allah sallallahu alaihi wasallam, als u dat doet, zal het aantal rijdieren afnemen. Het is beter om het volk te instrueren de rest van hun proviand naar voren te brengen. En dan kan u over het bidden om het te zegenen.
Het is volkomen mogelijk dat Allah de Almachtige daarin zegeningen plaatst. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, ja, dit is beter. De verteller zegt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om een leren mat vroeg, deze neerlegde en vervolgens vroeg dat alle resterende proviand, dat wil zeggen al het voedsel, naar voren gebracht zou worden. Sommigen brachten een handvol mosterd mee, anderen een handvol dadels en anderen wat stukken brood, enzovoort, tot er een kleine hoeveelheid voedsel op de mat lag. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bad dat het voedsel gezegend zou worden en gaf iedereen opdracht om eten in hun bakjes te doen. Mensen bleven hun kommen vullen, totdat er geen enkel vat meer over was in het hele leger, dat geen voedsel bevat. Ze aten allemaal hun buik vol en er was zelfs nog wat over. De profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen, ik getuig dat er niemand is die aanbidding verdient behalve Allah en dat ik zijn profeet ben. Voorwaar, degene die zijn schepper ontmoet en in deze twee dingen gelooft, zal het paradijs niet ontzegd worden. Er wordt ook melding gemaakt van de verschillende incidenten tijdens deze expeditie. Eén ervan beschrijft een gevecht dat uitbrak tussen twee mensen. Hazrat Yala bin Umayya vertelt, ik vergezelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tijdens de expeditie naar Tabuk. Een van mijn bedienden die met mij meeging raakte in gevecht met een andere man. Een van hen beet de ander in de hand. Degene die gebeten werd trok zijn hand met zoveel kracht terug uit de mond van de ander, dat hij de twee voortanden van de man eruit heeft getrokken. De man had de hand van de andere man zo stevig tussen zijn tanden geklemd, dat hij het er niet uit kon krijgen, tot de mate dat toen de man uiteindelijk zijn hand van de mond van de ander verwijderde, daarbij zijn twee voortanden werden uitgerukt. Hoe dan ook. De twee mannen verschenen voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De man die zijn tanden verloor eiste dat hij vanwege zijn verloren tanden beloond zou worden met bloedgeld. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ontkende dit en liet hem zwijgen en noemde zijn eis ongegrond. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, had hij zijn hand maar in jouw mond moeten laten, zodat je het ook kon kauwen, alsof het in de mond van een kameel lag om te worden gekauwd. Hij bedoelde dus dat de man zijn hand alleen met zoveel kracht terugtrok om zichzelf te verdedigen. Er is in dit geval dus geen sprake van bloedgeld. Dus het oordeel van bloedgeld wordt gemaakt op basis van de individuele situatie en de feiten die zich daarin voordoen. Bloedgeld wordt niet gegeven zonder dat eerst de feiten van de zaak zijn onderzocht. Er deden zich tijdens deze expeditie nog meer incidenten voor. Zo stelt Hazrat Humayd Saidi dat op weg naar Tabuk, toen ze bij de vallei van Qura aankwamen, er een dadelpalmboomgaard was. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg zijn metgezellen om te raden hoeveel dadels er in de boomgaard zouden zijn. Iedereen deed zijn gok, inclusief de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Die schatte dat het ongeveer 10 wasq was, oftewel 1800 kilogram aan oogst. De eigenaar van de boomgaard was een dame die er vlakbij stond. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg haar om het gewicht van de oogst te noteren. De verteller schrijft, op de terugweg van Tabuk, toen we langs de boomgaard liepen en de vrouw vroegen, zei ze precies het aantal dat de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam had geraden. Dat wil zeggen 10 wasq. Verder vertelt de verteller dat toen we in Tabuk aankwamen, adviseerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ons: blijf vannacht waakzaam, er zal een hevige storm opsteken. Laat dan niemand buiten blijven staan. Wie een kameel heeft, moet zijn kameel vastbinden. En als iemand uit noodzaak naar buiten moet, laat hem niet alleen uitgaan, maar samen met een ander. Het lijkt erop dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kon voorspellen dat er een storm op komst was, of dat God de Almachtige hem dat wellicht had verteld. De metgezellen melden dat die nacht, gehoorzaam aan dit bevel, bonden we onze kamelen vast en er woedde een grote storm. Een man kwam er alleen voor te staan en de wind slingerde hem helemaal naar de bergen van de thuisstam. Een andere overlevering stelt dat twee mannen van Banu Saida deze instructies niet opvolgden. Eén vertrok in zijn eentje om de roep van de natuur te beantwoorden en de ander ging alleen op zoek naar zijn kameel. Degene die was gegaan om de roep van de natuur te beantwoorden, hij leed aan ghanak, een keelziekte. Wat degene betreft die op zoek was gegaan naar een verloren kameel, er stak een hevige wind op die hem meevoerde en tussen de twee bergen van Tai wierp.
Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hiervan op de hoogte werd gebracht, zei hij: heb ik je niet verboden om alleen en zonder gezelschap naar buiten te gaan? Degenen die ziek waren geworden, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bad voor hen en zij herstelden. De man die in de bergen van Tai was weggeblazen, werd later door leden van die stam zelf teruggebracht naar Medina. Een andere overlevering vertelt dat na de storm, toen de ochtend aanbrak, de mensen ontdekten dat hun watervoorraad uitgeput was. Zij kwamen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en vertelden dit. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bad en Allah de Almachtige zond een wolk die overvloedig regen op hen uitgoot, totdat ze al hun waterzakken gevuld hadden en hun dorst volledig gelest was. Er is ook nog een ander wonderbaarlijk incident met regen als resultaat van de gebeden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Dat is vastgelegd tijdens de expeditie van Tabuk. Hazrat Ibn Abbas vertelt dat mensen ooit aan Hazrat Umar bin al-Khattab vroegen om hen iets te vertellen over de expeditie van Tabuk. Hij zei: we vertrokken naar Tabuk tijdens intense hitte. We kampeerden op één plek en de dorst overweldigde ons, totdat het leek alsof onze nekken eraf zouden worden gesneden. De situatie werd zo dat een man op zoek zou gaan naar water en niet zou terugkeren. We zouden denken dat hij gestorven is. Sommigen onder ons slachten hun kamelen, haalden het vocht uit de magen om het te drinken en bewaarden de resterende delen in zijn maag. Dat wil zeggen, welke plaats hij ook heeft aangewezen. Het lijkt erop dat met maag hier vaten bedoeld worden. Toen zei Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah de Almachtige heeft een grote zegen in uw smeekbeden gelegd. Bid alsjeblieft voor ons. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: wil u dat ik hiervoor bid? Zij antwoordden: ja, inderdaad. Toen hief de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam beide handen omhoog in gebed. Nog voordat hij ze had neergelaten, verscheen er een wolk boven hen en het begon te regenen. Iedereen vulde zijn vaten tot de rand. Toen ze later het gebied onderzochten, ontdekten ze dat er geen druppel regen buiten de grenzen van hun leger was gevallen. Er wordt eveneens melding gemaakt van een wonder over de bron van Tabuk die opzwol. Hazrat Mu'adh bin Jabal vertelt: wij vertrokken met de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam tijdens het jaar van de expeditie naar Tabuk. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam combineerde gebeden, Zohar met Asr en Maghrib met Isha. Op een dag stelde hij de gebeden uit, kwam toen naar buiten en combineerde de Zohar en Asr gebeden, waarna hij terugkeerde naar zijn tent en later weer naar buiten kwam en Maghrib en Isha combineerde. Toen zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: morgen, als God het wil, zul je de bron van Tabuk bereiken. Je zult het niet bereiken voordat de zon hoog is opgekomen. Dus als je aankomt, raak het water niet aan totdat ik kom. Er was daar een bron en hij gaf de opdracht dat niemand deze mocht aanraken totdat hij arriveerde. De verteller vervolgt: toen wij aankwamen waren er al 2 mannen voor ons aangekomen en het water druppelde slechts langzaam. De verteller vervolgt: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg hen: hebben jullie het water aangeraakt? Ze antwoordden: ja. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vermaande hen zoveel als Allah het wilde. De verteller zegt vervolgens: de mensen verzamelden toen een beetje water in hun handen, totdat het een klein vat vulde. Toen waste de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam zijn handen en gezicht erin en goot dat water terug in de bron. Onmiddellijk begon de bron met grote kracht te stromen, totdat iedereen genoeg gedronken had. Toen zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen Hazrat Mu'adh: o Mu'adh, als je lang genoeg leeft, zal je deze plek zeker vol met tuinen zien. Mohammed bin Abdul Baqi al-Zarqani schrijft in zijn commentaar op deze overlevering
dat dit een profetie was die letterlijk in vervulling ging. De specifieke vermelding van Mu'adh radiyallahu anhu door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was zelf een goddelijke voorspelling. Want op Gods bevel verhuisde Mu'adh later naar deze regio, Syrië, waar hij uiteindelijk overleed. Het lijkt erop dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam door een openbaring op de hoogte was gebracht dat Mu'adh die plaats inderdaad zou zien, die een vallei zou worden vol bomen en tuinen. Ibn Wadah, of Abu Abdullah Muhammad bin Wadah, die leefde tussen 199 en 287 Hijri en een gerenommeerd geleerde van Andalus was, schrijft: ik heb dat gebied rond de bron persoonlijk gezien. Het groen en de bloei van de bomen waren zo, dat het leek alsof deze toestand zou duren tot de dag des oordeels, precies zoals de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had voorspeld. In Atlas Sirat an-Nabi sallallahu alaihi wasallam zijn verdere details over de bron van Taboek als volgt. Sheikh Saleh, het hoofd van het Sharia-hof in Taboek, verklaarde dat deze bron bijna 1400 jaar bleef stromen, tot slechts 2 jaar geleden. Later, toen er in de laaggelegen gebieden buisputten werden gegraven. Dit incident dateert van toen deze werden geplaatst. Toen ze werden gegraven, verplaatste het water uit deze bron zich naar die buisputten. Nadat het over ongeveer 25 buisputten was verdeeld, droogde de bron uiteindelijk op. Sheikh Saleh nam ons toen mee naar een van die buisputten, waar we een pijp van 10 centimeter zagen, waar het water met kracht uitspoot, zonder dat er een machine aan te pas kwam. Ons werd verteld dat hetzelfde ook het geval was bij de andere buisputten. Het is inderdaad dankzij de zegen van het wonder van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat de boek vandaag de dag zo'n overvloed aan water heeft, dat we, afgezien van Medina en Ghabr, nergens anders zoveel water hebben gezien. In werkelijkheid heeft de boek zelfs meer water dan de 2 andere regio's. Door gebruik te maken van dit water worden er nu overal in Taboek tuinen aangelegd. En in overeenstemming met de profetie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is het gebied van Taboek vol boomgaarden geworden en dat neemt met elke dag die voorbij gaat nog meer toe. Met betrekking tot de patrouillediensten tijdens de slag van Taboek staat er geschreven dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abad bin Bishr tot leider van het contingent voor persoonlijke veiligheid benoemde. Samen met zijn metgezellen patrouilleerde hij rond het leger. Op een dag kwam hij naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, wij horen het geluid van de verheerlijking van God achter ons tot in de morgen. Hebt u nog iemand anders onder ons aangewezen om patrouille te doen? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: dat heb ik niet gedaan, maar misschien vervullen sommige moslims deze dienst vrijwillig. Hazrat Silqaan bin Salama, die deze taak niet had gekregen, maar uit zijn liefde voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het uit eigen initiatief deed, zei hierop: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik ga met 10 moslimruiters op pad en bewaak degenen die dienst hebben. Hierop bad de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei: mogen Allah de almachtige genade hebben met degenen die de wacht houden omwille van Allah. Voor elke mens en elk dier dat je beschermt, zul je een qiraat aan beloning ontvangen. 1 qiraat is ongeveer 2 gram goud. 1 overlevering stelt dat tijdens de reis naar Taboek sommige mensen na elke stop achterop raakten. De metgezellen informeerden de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zeiden: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, die en die is vandaag achterop geraakt. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: laat hem, als er iets goeds in hem is, zal God hem tot u terugbrengen. En als er iets anders dan goeds in hem is, zal Allah jullie daarvan bevrijden. Toen zei iemand: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Abu Dhar is achterop geraakt en zijn kameel is zwak geworden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: laat hem gaan. Als er iets goeds in hem is, zal God hem tot u terugbrengen. En als er iets anders dan goeds in hem is, zal Allah u daarvan verlossen.
De toestand van Hazrat Abu Dhar was zo dat zijn kameel hem problemen bezorgde en dat het zwak was geworden. Toen het niet meer kon bewegen, steeg hij af, droeg zijn bezittingen op zijn eigen rug en begon te voet achter de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te stappen. Nadat hij een bepaalde afstand had afgelegd, stopte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bij een plek om te rusten. Een van de metgezellen zag iets en zei: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, er is een persoon die alleen op het pad in deze richting wandelt. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: moge het Abu Dhar zijn. Toen de mensen goed keken, zeiden ze: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, bij God, het is Abu Dhar. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: moge Allah genade hebben met Abu Dhar. Hij loopt alleen, hij zal alleen sterven en hij zal alleen worden opgewekt. Deze uitspraak van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam over Abu Dhar, die alleen was, werd letterlijk vervuld tijdens het kalifaat van Hazrat Uthman. Abu Dhar was met zijn familie uit Medina verhuisd om in Rabada te gaan wonen. Een plaats die op 3 dagen reizen ongeveer 154 kilometer van Medina ligt. Hij woonde daar met zijn vrouw, kinderen en een bediende. Er was op dat moment geen andere woning in de omgeving. Toen de tijd van zijn dood naderde, raakte zijn vrouw verontrust door hun afzondering en het tekort aan een lijkwade voor de begrafenis en ze begon te huilen. Hazrat Abu Dhar zei: ween niet. Toen vervolgde hij: ik heb de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam eens horen zeggen: die ene onder u zal sterven in de woestijn. En een groep gelovigen zal deelnemen aan zijn begrafenisgebed. Hij vertelde zijn vrouw toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit zei: allen die toen aanwezig waren, zijn inmiddels overleden. En niemand anders is alleen gestorven in de woestijn. Dus ik kan het alleen maar zijn. Maak je geen zorgen. Als ik overlijd, was mij en leg mijn lichaam neer langs de weg die naar Medina leidt. Ze deed precies zoals hij haar had opgedragen. Niet lang daarna kwam Hazrat Abdullah bin Mas'ud daar langs met zijn kameraden. Ze reisden vanuit Irak met de bedoeling om de Umrah te verrichten. Toen hij hoorde dat het lichaam van Hazrat Abu Dhar was, vulden zijn ogen zich met tranen en hij weende, zeggende: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam sprak de waarheid toen hij zei dat Abu Dhar alleen loopt. En hij is alleen gestorven. Vervolgens leidde hij zijn kameraden in het begrafenisgebed en begroef daar Hazrat Abu Dhar. Daarna vertelde hij zijn vrienden het hele incident van Hazrat Abu Dhar in verband met de slag van Tabuk. En legde uit hoe perfect de uitspraak van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd vervuld. Er is een incident met betrekking tot het aansluiten van Hazrat Wathila bin Asqa bij het moslimleger. Een paar dagen voor de slag van Tabuk was hij naar Medina gekomen en hij had zich tot de islam bekeerd. Hij verbleef nog steeds in Medina toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de voorbereidingen voor de expeditie naar Tabuk aankondigde. Hazrat Wathila bin Asqa vertelt: ter gelegenheid van de slag van Tabuk maakte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een aankondiging voor de gelovigen om naar voren te komen. Ik ging naar huis en toen ik terugkwam ontdekte ik dat de metgezellen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam reeds waren vertrokken. Toen begon ik door de straten van Medina te roepen en zei: is er iemand die een man met hem mee zal laten rijden en in ruil daarvoor zijn deel van de oorlogsbuit zou krijgen? Een oudere Ansari antwoordde: goed, we nemen zijn deel en laten hem met ons meerijden. Wij zullen hem ook van eten en drinken voorzien. Ik antwoordde: ik accepteer deze voorwaarden, want ik ben die man. De oude man zei toen: laten we dan op pad gaan, vertrouwend op de zegeningen van God. Hazrat Wathila zegt: dus ik vertrok met een zeer voortreffelijke metgezel, totdat Allah Almachtige ons de buit van de overwinning schonk. Een paar snelle kamelen vielen in mijn deel. Ik leidde ze naar mijn metgezel. Hij kwam naar buiten, besteeg zijn kameel en zei: hoed ze met hun ruggen naar mij toe. Toen zei hij: drijf ze nu naar mij toe. Nadat hij ze had bekeken, zei hij: uw kamelen zijn inderdaad van goede kwaliteit. Ik zei: ze zijn van u, want dat was onze overeengekomen voorwaarde. Hij antwoordde: o mijn neef, dit is jouw rechtmatige deel. Jij mag het houden. Het was nooit mijn bedoeling om jouw deel op te eisen. Op deze manier kon hij aan de strijd deelnemen. Een vergelijkbaar geval is het incident waarbij Hazrat Abu Khathma zich bij het leger aansloot. Onder diegenen die aanvankelijk niet deelnamen aan de expeditie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar Tabuk,
was Hazrat Abu Ghaithama. Het lijkt erop dat hij niet in Medina was toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertrok. Een paar dagen na het vertrek van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam keerde Abu Ghaithama op een dag van extreme hitte terug naar Medina. Hij zag dat zijn beide vrouwen water op hun tuinhut hadden gesprenkeld, koel water voor hem hadden klaargezet en eten voor hem hadden neergezet. Staand bij de ingang van de hut keek hij naar het comfort dat voor hem geregeld was en zei: de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam is daar buiten in de brandende zon, geconfronteerd met de brandende wind en de intense hitte van de reis, terwijl Abu Ghaithama geniet van koele schaduw, lekker eten en mooie vrouwen en het comfort van zijn bezittingen. Dit is pure onrechtvaardigheid. Hij verklaarde toen: bij Allah, ik zal het huis van geen van jullie betreden totdat ik de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam heb bereikt. Maak daarom beiden mijn proviand voor de reis gereed. En dus troffen ze beiden voorbereidingen voor zijn reis. Toen besteeg Abu Ghaithama zijn kameel en ging op weg om zich bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te voegen. Tijdens de intense hitte van de middag zag de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in de verte een eenzame ruiter verschijnen. Volgens de overlevering van Ibn Hisham had de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op dat moment de boek al bereikt. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de ruiter zag, merkte hij op: mogen het Abu Ghaithama zijn. Toen de ruiter dichterbij kwam, zeiden de metgezellen: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, bij Allah, het is inderdaad Abu Ghaithama al-Ansari. Hij steeg van zijn kameel af en kwam naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en bood hem zijn groeten aan. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: o Abu Ghaithama, wat hield jou tegen? Vervolgens vertelde hij het hele voorval. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit hoorde, bad hij voor hem. Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu heeft dit incident ook vermeld en gezegd: de geschiedenis vermeldt dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar Taboek vertrok, enkele metgezellen achterbleven. Onder hen was Abu Ghaithama. Hij was een zeer vroom man en het was nooit zijn bedoeling om achter te blijven. Toen echter het bevel tot vertrek werd gegeven, was hij toevallig niet thuis. Toen hij terugkwam, vond hij zijn vrouw op hem wachten, alsof ze over iets wilde praten. Gezien deze intentie van zijn vrouw, vroeg hij zijn vrouw: is de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertrokken? Zijn vrouw zei: ga tenminste even zitten. Hij antwoordde: zal het zo zijn dat de boodschapper van God ten strijde trekt en ik hier in alle comfort blijf? Zoiets kan niet gebeuren door Abu Ghaithama. Hij vertrok onmiddellijk, maakte zijn paard gereed en ging op pad. Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu heeft hier een paard genoemd. In eerdere overleveringen vermelden sommigen echter een kameel, of misschien was het woord paard uit vergissing geschreven. Niettemin zijn er misschien 2 soorten overleveringen. Hoe dan ook, hij pakte zijn paard en ging op pad. Hij vertrok op de route die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had genomen. Na een zware, moeizame en moeilijke reis haalde hij na enkele dagen reizen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in. Toen hij dicht bij het leger kwam en de metgezellen van verre stof zagen opstijgen, begonnen de metgezellen zich af te vragen wie er zou komen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: laat het Abu Ghaithama zijn. Deze verklaring betekent absoluut niet dat de persoon die kwam iemand anders was, maar hij in Abu Ghaithama veranderde. Deze verklaring betekende alleen dat het mijn wens is dat de persoon Abu Ghaithama is. Terwijl hij dieper ingaat op de betekenis van kun, heeft Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu op een andere plaats geschreven. De eerste verwijzing was uit een vers van Tafsir Kabir. Deze referentie is ook afkomstig van Tafsir. Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu heeft de betekenis van kun uitgelegd door te zeggen: men moet in gedachten houden dat het woord kun in het Arabisch kan gebruikt worden als een bevel aan iemand, maar ook gewoon om een verlangen uit te drukken. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met een leger naar Syrië vertrok, was er een metgezel met de naam Abu Ghaithama. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had een groot vertrouwen in hem en hield heel veel van hem. Hij dacht dat hij zijn plichten nooit zou verwaarlozen. Toen hij echter de stad een eindje achter zich had gelaten en naar de metgezellen keek die in het leger aanwezig waren, zag hij Abu Ghaithama nergens en was hierdoor diep teleurgesteld.
denken dat ik zulke hoge verwachtingen van hem had, maar hij bleef achter bij deze jihad. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertrok, zei iemand tegen hem: Uwe heiligheid, iemand komt van achteren. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam keek in de richting en zei: Laat het Abu Ghasma zijn. Toen het stof was neergedaald en hij dichterbij kwam, zagen de mensen dat het inderdaad Abu Ghasma was. Hierop prees hij Allah de Almachtige, omdat hij zijn wens zo snel had vervuld. De betekenis van laat het Abu Ghasma zijn, was niet dat iemand anders naderde en toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, laat het Abu Ghasma zijn, het in hem veranderde. De betekenis was, als God het wil, laat de persoon die nadert Abu Ghasma zijn. Dit is een idioom in de Arabische taal waarbij men soms een verlangen uitdrukt door middel van het woord kun. Ik heb het vers niet gereciteerd waarvoor Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu dit commentaar uitlegde. Het is niettemin een uitleg over het woord kun. De rest zal, zo God het wil, in de toekomst vermeld worden. Bid voor degenen die gewond zijn geraakt tijdens de aanval op de moskee in Rabwa. Mogen Allah de Almachtige degenen die ernstig gewond zijn geraakt onder zijn bescherming houden. En ze snel weer helemaal gezond maken. Mogen Allah elke list van de tegenstanders in Pakistan verijdelen. Vandaag wordt er in Rabwa een bijeenkomst gehouden in de naam van Khatm Nubuwwat, waar Maulwis hun vuiligheid en godslastering uitbraken, of zouden dat gedaan hebben aangezien hun bijeenkomst inmiddels afgelopen zou zijn. Mogen Allah hen beschermen tegen hun kwaad. Bid zo ook voor de Ahmadis in Bangladesh. Het lijkt erop dat de tegenstanders ook daar zeer kwade bedoelingen hebben. Mogen Allah de Almachtige elke Ahmadi daar beschermen. Bid ook voor de Palestijnen. Mogen Allah de Almachtige hen genadig zijn en hen bevrijden van de onderdrukkers. Er was sprake van een zogenaamde wapenstilstand, alleen in naam. De gebeurtenissen van de afgelopen 2 dagen bewijzen dat dit staakt het vuren slechts een symbolisch karakter had. Mogen Allah de Almachtige deze onderdrukte mensen beschermen tegen wreedheden. En mogen hij de onderdrukkers ter verantwoording roepen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.